Vaste Radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Radio, wat ik aan het maken ben. En als ik live ben, dan praat ik met mensen die in het nieuws staan. Deze dagen, afgelopen week en komende dagen waarschijnlijk ook. Ik praat nu met meester Anton Karig. Buitenparlementariër van Pro. En heeft dan rechtszaak lopen, niet dat hij in problemen zit, maar tegen de EBS en stafleden en mensen die deel hebben uitgemaakt van de RVC van de energiebedrijven Suriname. Wat is de rechtszaak eigenlijk, meneer Karig? Goedemiddag, meneer Pinas. Goedemiddag, luisteraar. In principe gaat het niet om een rechtszaak, maar om een aangifte. En er is een aangifte gedaan op basis van verdenking van onregelmatigheden. En op basis van verdenking van overtreding van de anticorruptiewet door een aantal individuen. En we hebben de procureur-generaal aangeschreven op 20 augustus met onze vermoedens. Met bewijsstukken daarvan, van wat wij vinden de onregelmatigheden zouden kunnen zijn. Het betreft een verplichte aanbesteding. Het ging namelijk om een project van grofweg $30 miljoen. Voor het aanleggen van een nieuwe powerplant. Daar is netjes een aanbesteding voor plaatsgevonden. Maar wat vervolgens gebeurt is, die aanbesteding heeft plaatsgevonden voor een locatie te Tulifo. Op enig ogenblik is er een cancellation gekomen. Dat houdt in dus dat het stopgezet is. Althans, dat dacht iedereen. En vervolgens wordt een soortgelijk project van bijna twee keer de omvang en bijna twee keer het budget, met dan nog een extra uitbreiding naar bijna $70 miljoen uitgeschreven. Althans, niet uitgeschreven, maar uitgevoerd aan de Saramaca-straat binnen het bedrijf. En dus anonieme melders binnen het bedrijf hebben daar melding van gemaakt naar verschillende activisten, verschillende politici toe. En men is nagegaan van, is hier grond voor een dieper onderzoek? En de mensen hebben beoordeeld van wel. Dus hebben wij ons samen als aangevers gewend tot het Openbaar Ministerie. En die misstanden kenbaar gemaakt door het overleggen van de bewijsstukken die daarbij horen. Je bent zelf meester in de rechten, hè? Hoeveel kans van slagen heeft deze zaak? Hoe groot is de kans dat die ontvankelijk wordt verklaard door het Openbaar Ministerie? Wel, het Openbaar Ministerie heeft in elk geval voldoende aanwezig geacht om een vooronderzoek te starten. Dat vooronderzoek is gestart onder andere met het nader horen en verder geven van toelichtingen door de melders. En wat daarna volgt is dat er een besluit gaat komen of er wel of niet een daadwerkelijk gerechtelijk vooronderzoek zal starten en uiteindelijke vervolging. Aan de hand van de bewijsmiddelen achten wij de kans vrij groot. Alleen onderdeel van die bewijsmiddelen zijn getuigenverklaringen van tot op dit moment anonieme getuigen. Die mensen hebben alle kennis van wat er gebeurd is en hebben de bereidheid om te praten. Alleen de voorwaarde daarvan is wel dat er een bescherming toekomt die zij onder de anticorruptiewet zouden moeten genieten. Artikel 8 van de anticorruptiewet geeft aan dat zij een beschermde status zouden moeten verkrijgen. En die moet aan hun geschonken worden door de regering, door de overheid. En in plaats daarvan hebben wij helaas moeten zien dat in de Nationale Assemblee dat de vicepresident zich uitgelaten heeft alsof hij reeds van mening is dat alles correct verlopen is. Ondanks dus dat er ernstige indicaties van onregelmatigheden zijn. Dat is in verder lijn met de consistente gedragen van hem, waarbij hij de zittende president-commissaris verder heeft willen laten aanzetten daar zo. Onder meer om dit grootste project van de EBC van de EBS op dit moment uitvoering te laten vinden. Met dezelfde opdrachtnemers en dezelfde begunstigden. Dus dat baart natuurlijk zorgen. Jawel, maar de oplossing van dat onderdeel, of de mensen die bereid zijn om te praten, de bescherming krijgen die ze verdienen onder de wet, zal beslissend zijn voor of we uiteindelijk wel of niet tot de veroordeling zullen komen in dit geval. Maar dan denk ik, vicepresident heeft heel nauw contact of banden met het bedrijf, met de RVC. Een paar politici, ik denk aan meneer Aziz Gadin en Mahinder Prasad Jogi en van VAPR, die zijn coalitie, die zien niks fout bij de EBS. Hoe kan dat nou dat jij zoveel beren en zoveel dingen ziet die ze helemaal niet zien? Nou, het is interessant. Ik heb meneer Gayadin, de fractievoorzitter, zich niet erover horen uitlaten. Ik heb de vicepresident en Lip Jogi zich erover horen uitlaten.
Maar wat misschien een interessant gegeven is, twee mede-aangevers zijn ook fractieleden, ook assembleeleden van de VHP zelf. We hebben een prominente NPS'er die meedeed aan de aangifte. We hebben de voorzitter van Doek, we hebben de voorzitter van DA91, we hebben een van de politiek leiders van Pro, we hebben nog een andere prominente binnen Pro. We hebben mensen van Bondro die het stemadvies destijds van Stem Slim hebben gegeven. Dus het is een hele brede groep. Je kunt eigenlijk zeggen een doorsnede van politiek Suriname, activistisch Suriname, die dit allemaal doorgenomen heeft, gereviewd heeft en tot de beslissing gekomen is dat dit echt niet kan. Los van partijpolitiek in dit opzicht. Dus ik heb ook gevraagd en ik wil vanuit dit interview nog een keer vragen. Dat ik hoop dat de VHP-fractie zelf een besluit neemt en aangeeft of ze dus voorstander zijn van de lijn van verder onderzoek die door assembleelid Tijen Ramsekul en assembleelid Shambinda gedragen wordt. Of dat zij zich kunnen vinden in de visie van meneer Jogi dat zonder deskundig en nader onderzoek zonder meer geconcludeerd kan worden dat alles prima verlopen is. Want daar zit inderdaad dus tegenstrijdigheid in. Ja. En als wij het verkiezingsprogramma lezen en het wederopbouwplan van de VHP en het regeerakkoord, dan vinden wij toch wel dat er maar één lijn is die gevolgd kan worden. En dat is, als er onregelmatigheden zijn, zorg voor gedegen onderzoek en kom pas dan met je conclusie. Maar heb je steun nodig überhaupt van VHP nodig hier voor een gerechtelijk vooronderzoek? Nee toch? Nee, voor het gerechtelijk vooronderzoek is geen steun nodig van de VHP. Waarvoor wel steun nodig is, is het bezorgen van die bescherming die nodig is van de melders. Dus dat hebben we niet over de aangevers, maar de mensen zelf die melding gemaakt hebben van de misstanden bij de EBS, die uiteindelijk ervoor gezorgd hebben dat deze hele bal is gaan rollen op de juiste manier. En dat vinden niet alleen wij, ook de vakbond van de EBS zelf heeft gevraagd om een betere bescherming van deze mensen, zodat de onderste steen boven kan komen. Ook de vakbond heeft melding gemaakt van de misstanden. Ook de vakbond heeft het vertrouwen opgezet in de president-commissaris. In dit geval een van de hoofdverdachten van dit onderzoek. En dus gevraagd dat die ondersteuning er komt. Dat die bescherming voor de mensen er komt. En dan pas kunnen zij in de openbaarheid treden. En met de waarborgen van dien alles kenbaar maken wat kan leiden tot een succesvol onderzoek. Mm-hmm. En daarvan zeggen wij, daarvan is het wel degelijk van belang dat de regering daarachter staat en dat de grootste regeringspartij een duidelijke lijn kiest. En niet aan de ene zijde assembleeleden afvaardigt om mee te doen aan een aangifte en aan de andere zijde assembleelid in zijn eentje in de assemblee zich laten uitspreken als er een conclusie over geveld is. Ja, want ik denk, het is wat u aandraagt, u vindt het strafbaar, dus daar heb je toch de politiek niet voor nodig. Je hebt het nodig voor de klokkenluiders, hè? De melders, ja. Dat ze beschermd worden. Ja. Is dat niet automatisch? Nee, die bescherming is helaas tot op de dag van vandaag nog niet automatisch. Ja, ik kan me wel even voorstellen dat als je mensen valselijk beschuldigt, dat je geen ondersteuning krijgt of backing krijgt. Maar als er feiten zijn, dan is het toch automatisch dat die rotte appels eruit geknipt worden? Nee, helaas. Die bescherming is niet automatisch. De wet verplicht de staten toe om die bescherming te bieden. Maar dat is helaas niet automatisch. De gevolgen, bescherming van pesterijen, bescherming van intimidatie, et cetera, zijn helaas niet automatisch. Daar moeten nog steeds mensen van vlees en bloed actieve beslissingen in gaan nemen om die mensen hun rechtspositie te gaan waarborgen. En dat moet helaas vanuit aan de ene zijde de uitvoerende macht, maar aan de andere zijde de uitvoerende macht als aandeelhouder van de EBS, waar de getuigen aan verbonden zijn, komen. Dat is de actieve set. En daarvoor heb je wel degelijk dus de politieke wil nodig om te zeggen voor ons is even op dit moment belangrijker de waarborging van de rechten van de mensen die bereid zijn om aan de bel te trekken. In vergelijking met de mensen die dus verder willen en capaciteitsuitbreiding willen. En graag willen werken met de partijen waarvan wij menen dat die niet op de juiste wijze aan de opdrachten gekomen zijn. En de financiering. En dan terug naar Le Jogi en VP Brunswijk. Hun premature reactie in deze. Wat zal er achter zitten volgens u? Ik heb geen flauw idee. Ik denk dat de vraag voor die beide heren is. Wat we wel weten is dat de heer Brunswijk nog steeds aan het volk verschuldigd is het bewijsmateriaal dat hij zich gedesinvesteerd heeft van zijn concessies, gedesinvesteerd heeft van zijn ondernemingsbelangen volgens artikel 95 en 96 van de grondwet en dat we dat nog niet gezien hebben van haar. Vervolgens zien we nu dat op basis van artikel 131 lid 3 van de grondwet er een bepaalde vorm van inmenging van die zijde leidt te komen met een lopend strafrechtelijk onderzoek. Dus wij willen toch wel van de zijde van alle aangevers uit oproepen
dat de grondwet, dat de constitutionele garanties door ieder nageleefd worden. En dat degenen die als coalitiepartners gekozen hebben voor deze bestuurder als vicepresident, dat ook zij alles doen wat ze kunnen om in het werk te stellen dat die persoon zich zal, gaat en blijft gedragen in lijn met de grondwet. Oké, dan we blijven bij de kern. Dat is de mensen die voor het gerecht gesleept zullen zijn, zullen worden. U wil dat die voor het gerecht slepen. Wie zijn die mensen dan? Wie heb je het eigenlijk? Dus het besluit van wie uiteindelijk vervolgd wordt ligt bij het Openbaar Ministerie. Mensen wiens gedragingen uit de bewijsstukken die overgelegd zijn, toch wel overkomen in strijd met de regelgeving, zijn het bedrijf NV Olibus. De directeur en aandeelhouder daarvan is Otmar Sibilo. En de presidentscommissaris van de EBS, Andy Rusland. Dat zijn de twee mensen in wiens richting de bewijsstukken wijzen. En waarvan wij toch wel vermoeden dat de procureur-generaal hun als personen van een bepaalde interesse zal aanmerken in het onderzoek. En Sibilo, meneer Sibilo, althans die meneer van Sibilo, van het bedrijf Sibilo, die heeft van zich laat horen. En hij dreigt jullie ook voor het gerecht te slepen als jullie doorgaan met smaad en laster, zoals je het noemt. Ja, we hebben een brief van hem mogen ontvangen op 25 augustus en die hebben we de volgende dag beantwoord. En we hebben gevraagd op welk adres we hem kunnen vinden. We hebben aangegeven dat we verzekerd zijn van de uitkomst, dat we zulke maatregelen zouden volgen. Maar dat we wel willen weten waar hij domicilie kiest, zodat als dat zo is, dat onze contramaatregelen hem in ieder geval op de juiste wijze bereiken. Dus zo'n groot bedrijf dat zaken doet met energiebedrijven Suriname, en dan vraag je op welk adres die man te vinden is. Hoe dan? Nee, het is, wij hebben aandacht gevraagd voor het bedrijf en de bestuurder in functie, maar wij zijn aangeschreven door de privépersoon. En vanwege het feit dat het gaat om een privépersoon, moeten we toch wel weten waar, als de deurwaarder ons weet te treffen, want onze adressen zijn gevonden door die deurwaarders, dat wij ook weten waar wij stukken met onze deurwaarders bij hem kunnen achterlaten. Ja, ja. Maar op een reactie daarop hebben we tot nu toe niet kunnen rekenen. Misschien dat via dit interview dat wat meer inspanningen verricht zullen worden om ons die informatie te bezorgen, want dat zou in elk geval wel zorgen voor een gelijk speelveld, natuurlijk. En ik zou even willen ingaan op het laatste wat je zei. Je hebt het over een groot bedrijf in Suriname. Ja. Maar dan wil ik wel weten welke maatstaf van omvang u daarbij hanteert. Want qua aantal werknemers is dat niet zo. Qua vestigingsadres, ik wil ieder verwelkomen om langs te rijden, langs het KKF-adres dat geregistreerd is. Mm-hmm. Maar dat is niet. Daar gaat u weinig sporen treffen van een bedrijf waarvan u zou zeggen dat is een bedrijf dat is in staat is om een centrale van 70 miljoen US dollar voor de EU. Maar daarom, dat is voor mij maatstaf voor een groot bedrijf. Ik woon in EU, in Europa. En als je een bedrijf hebt die miljoenen omzet en miljoenen business doet, dan is dat een groot bedrijf. Dus ik zou hopen dat als wij zouden langsrijden langs het vestigingsadres dat staat op het KKF, uitreksel, dat wij allerlei mensen daar bezig zouden zien met allerlei geweldige technische oplossingen of vernuftige financiële constructies. Maar van buitenaf nodig ik iedere Surinamer op om de foto's daarvan over te leggen. Want ik persoonlijk, en ik ben geen financieel deskundige of technisch elektrodeskundige, maar ik zie geen activiteiten die spreken van 70 miljoen US dollar. Niet op dat adres. Misschien iemand anders. Mm-hmm. Dus ik weet niet hoe ik die vraag moet stellen. Dus het is zo'n bedrijf, bijna een heel klein bedrijf, maar ze werken met 70 miljoen en dat soort bedragen. Dat is toch vreemd? Dat is minstens aanleiding geweest voor de aangifte, kan ik u in elk geval wel meegeven. Okay. Maar inderdaad, voorbij dat punt zou ik inderdaad meer dan iets fictiefs willen zien om die activiteiten te doen blijken. En toen ik hoorde om wat voor bedrag het ging, ik heb uw stuk ook gelezen, ik dacht van ja, dat is een semi-multinational. Ik zou dat hopen. Misschien kunt u vanuit de pers om achterhalen hoeveel personen daar werkzaam zijn. Nee, jij kent het bedrijf beter dan me, dus ik ga blind op u wat u zegt. En hebt u ook nog iets van meneer Rusland gehoord en die Rusland? Nee, meneer Rusland heeft zich redelijk stilgehouden in onze richting. En ik hoop dat hij en ook meneer Sibilo zelf alle medewerking verlenen aan het onderzoek. Want hoe sneller de onderste steen boven is, hoe eerder iedereen op de juiste manier verder kan.
En je zegt ook, ze hebben de staat Suriname en EBS benaderd. Om hoeveel geld gaat het hier? Hoeveel is Suriname benadeeld? Hoeveel, praat in euro of US dollar voor mij, praat makkelijker. Voor ons is het verschil tussen dus een legitieme aanbesteding die voor het toetniveau uitgegeven is en de totale aanbesteding die nu aan de Saramaka-straat speelt. Dus daar heb je het over het verschil tussen 70 miljoen US dollar en 30 miljoen US dollar is wat relevant is. Dat is het risico, op zijn minst, dat de staat loopt als niet onderbouwd wordt, hoe dat gelopen is, wat de rol geweest is ten opzichte van de comptabiliteitswet. Ja, dat soort wetgeving. Dus we hebben het over minstens 40 miljoen US dollar, waarvan we zeggen, procureur-generaal, kijkt u daar alsjeblieft nauwlettend naar, als ik u naar. Dus 40 miljoen US dollar te veel betaald? Mogelijk, ja. Ja, mogelijk. Dat zijn wel grote bedragen, meneer Karrig. Dat zijn grote bedragen, ook voor de staat Suriname zelf. U weet dat voor de helft van dat bedrag, is door een vorige president sigaret geld genomen, maar je zit vrijwel de totale economie een tijdje ontwricht. Sigaretmonie is aan bij ontdrukte economie. Ja. Nee, maar we weten wie de president was. Maar 40 miljoen en we praten toch niet over 40.000 SRD, 40 miljoen US dollar. Dat moet toch meerdere kanalen zijn opgevallen, vanaf centrale bank tot minister van Financiën tot president. Want we praten over 40 miljoen US dollar, Amerikaanse dollar, man. Ja, en vervolgens is het besluit genomen vanuit de mensen om te zeggen, de president-commissaris die daar verantwoordelijk voor was, wordt herbenoemd. En, dat is meneer Rusland, die wordt herbenoemd. Misschien heeft die man prachtwerk geleverd. Het argument is ontgemaakt door de vicepresident dat die man onmisbaar is. In elk geval op dit moment. En hoe lang blijft hij nog zitten? Hij heeft een voltallige benoeming gekregen. Mm-hmm. Hij heeft een voltallige herbenoeming. Dus volgens de statuten, even uit het oog, moet dat volgens mij minstens 3 jaar zijn. Een bewijsstuk van iets anders heb ik niet ontvangen. Ik heb geluiden gehoord van het politieke fora en podium, alsof dat korter zou zijn, maar we hebben nooit een bewijsstuk gezien. Waarom wil de vicepresident hem goed voor goed daar hebben? Ik denk dat dat een vraag voor hem zou moeten zijn. Maar de argumenten die gebruikt zijn, zijn onmisbaarheid voor het afronden van projecten die bezig zijn. En het grootste project waar de EBS mee bezig is, is dit project. Wat voor projecten is nu gaande waar hij onmisbaar is? Noem één project dan. Ik denk dat er verwezen wordt naar de Saramaka-straat. Wat voor project is daar gaande? Het project waar we het over hebben, de power plant van 70 miljoen US, waar geen aanbesteding van heeft plaatsgehad. 70 miljoen. Er is nooit een aanbesteding plaatsgevonden voor die 70 miljoen, voor het project van 70 miljoen. Niet voor het project op deze locatie. Je moet nagaan wanneer je aanbesteding doet. Kijk naar de milieufactoren, kijk naar de omgeving, kijk naar de waarde van de grond. Allerlei zaken die meespelen. En dat heeft nooit voor de Saramaka-straat plaatsgehad. Nooit een aanbesteding? Niet voor de Saramaka-straat, nee. Nee, ik praat over bedrag. Saramaka-straat, daar is het project, toch? Ja, Saramaka-straat is waar het project de uitvoering is. 70 miljoen. En er is nooit aanbesteed, nooit aanbesteden plaatsgevonden. Ja. Wat ook interessant zou zijn, de vicepresident heeft zijn conclusies getrokken. Het lid Joki heeft zijn conclusies getrokken. Ik zou aannemen dat als die conclusies getrokken worden in de Nationale Assemblée, dat de griffier van de Nationale Assemblée over alle onderliggende documenten mag beschikken. Als de griffier erover beschikt, mag iedere Surinamers naar de griffier toe stappen en vragen om dat stuk in te zien. Ik zou hopen dat dat het geval is. Heb jij in die stukken gekeken? Heb je die stukken ingezien? Nee, ik heb die specifieke stukken niet mogen inzien. Ik heb een grote stapel gezien op de lessenaar van de vicepresident. Mm-hmm. Maar ik weet dus niet of die stukken als behorende bij die vergadering ook aangemerkt zijn als ingekomen stukken, zodat alle 51 assembleeleden zichzelf kunnen overtuigen. En zodat het rechercheteam een kopie daarvan zou kunnen krijgen. We praten alleen over de vicepresident alsof het een eiland is. Er is ook een president, toch? Die wil al dit soort bedragen, dan zal de president toch ook iets hierover vinden? De president heeft ons op of rond 16 juli bewijsstukken van desinvestering van de vicepresident beloofd, zodat we zouden zien of we een grondwettelijk legitieme vicepresident hadden. Ik heb die stukken tot op de dag van vandaag niet gezien. Dus als de president
dit op zich neemt, zou ik daar starten. En misschien kunnen we daarna ook de aanbestedingsdocumenten via hem krijgen. Hey, maar tot besluit, kan het ook zijn dat het gewoon een storm in een glasje water is en dat er helemaal niets aan de hand is? Een storm van $40 miljoen, mogelijk. Ja, $40 miljoen, maar dat is geen storm. dat is een serieuze zaak. Weet je, we hebben het over minstens 6 politieke partijen die zich hierachter hebben geschaad. We hebben het over de belangrijkste coalitiepartijen die zich hierachter hebben geschaad. We hebben het over de vakbond van de EBS zelf. Dus u weet ongeveer wat er speelt qua schaal en qua betrokkenen. Geef de mensen antwoorden, geef de mensen openheid van zaken. De aanbesteding zelf is sowieso iets wat niet heel geheim is, want je komt met allerlei aankondigingen, inschrijvingen, een gedeelte in de krant. De internationale pers heeft dit project bekendgemaakt. Dat is onderdeel van de producten die we hebben aangeleverd. Mm-hmm. De partners van degene met wie Olidis werkt, die hebben dit internationaal bekendgemaakt. Maar de Surinamer zelf wordt qua informatie achtergesteld op de mensen internationaal in de branche. Hoe kan dat? Is het ook mogelijk dat jullie de vicepresident meenemen in jullie aangifte? Als het zoals de zaken nu liggen? De aangifte is ingediend, dus het is aan het onderzoeksteam om te kijken waar de sporen in leiden. De aangifte. Heb je al een datum van wanneer deze zaak voor zal gaan en hoe verder? Nee, op dit moment is het vooronderzoek bezig. En wanneer het anticorruptieteam van Korpspolitie voldoende informatie heeft, kan zij de procureur-generaal inlichten. En de procureur-generaal zal dan de aangifters inlichten. Maar jullie hebben de verzekering van het OM dat er een vooronderzoek loopt? We hebben schriftelijk bevestiging gehad. Die schriftelijke bevestiging is ook bekend. En naar aanleiding daarvan zijn we uitgenodigd en hebben we een gesprek gehad. Zeer recent voor nadere toelichting. Okay. We hebben nog een tiental overige bewijsstukken aangeleverd. Grotendeels uit publieke bronnen. Mm-hmm. Dus het team heeft voldoende werk voor zich. Dus het komt erop neer, ik vat het heel snel samen voor mij, mensen hier. Een project van 70 miljoen, is er gezegd dat het 70 miljoen zou kosten, maar uiteindelijk kost het maar 30 miljoen. En 40 miljoen is verdwenen in verkeerde zakken of is verdampt. Is dat hem? Heb ik hem goed samengevat? Nee, de wijze waarop ik het zou samenvatten is, er heeft de aanbesteding plaats gehad voor een project van grofweg $30 miljoen. Okay. Op een locatie te Tutlivo. Naar aanleiding daarvan kregen de inschrijvers te horen op een gegeven moment dat dat niet doorging. En de lijst van mensen die gemaakt is toen, daaruit is er iemand geselecteerd. En die partij heeft kort daarna een project gehad voor $60 miljoen. En toen ook nog een uitbreiding voor $10 miljoen. Dus van een project waar wel een aanbesteding voor was, zijn we gegaan naar een project waar geen aanbesteding voor heeft plaatsgehad. En dat project bedraagt $70 miljoen. Maar je bent zeker van dat het niet om verschillende projecten gaat in deze? Nee, ik ben er zeker van dat het om verschillende projecten gaat. Ik ben er niet zeker van, waar ik ook wel zeker van ben, is dat er geen aanbesteding voor heeft plaatsgevonden. Oké, okay. En dat hoort niet. Ik bedoel, projecten vanaf 1 miljoen, of hoeveel is het in Suriname? 1,5 miljoen. 1,5 miljoen, dan moet er aan aanbesteden. De Compatibiliteitswet voor 2019. Ja, ja, dus vanaf 1,5 miljoen. Ja. SRD, hè, praten we het al. SRD, ja. Ja, ja, nu projecten van $30 miljoen en geen aanbesteding. Correct. Dat is heel vreemd, voor mij ook hier. Ja. ik wil bedanken voor de toelichting en dat u ons meer in zaak heeft gegeven in deze zaak. Anton. U ook bedankt voor de tijd. Karig. Luisteraar, bedankt voor de aandacht. Meester in de recht in Suriname en politicus buitenparlementair. Anton Karig. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.